Meneer Aluma die kan niet in de studio aanwezig zijn, maar we zullen hem wel telefonisch bellen. En als ik me niet vergis, is hij al aan de telefoon. Goedemorgen, meneer Aluma. Ja, goedemorgen. Hallo. Ja, hallo, goedemorgen. Hoe gaat het met u? Het gaat prima. Nou, waarvoor we u bellen? We willen vandaag met u praten over de gesprekken die u heeft gevoerd met PSG. De voetbalclub, de Franse voetbalclub. En we willen graag weten wat de status is van deze gesprekken. Het gaat om Paris Saint-Germain Academie. Ze werken nu samen met ze hebben een afdeling in Frans-Guyana. En ik heb ze benaderd om ze ook voet te laten krijgen in Suriname. Maar door de coronapandemie is alles nu op dit moment een hold en gezet. Maar het was al in de pipeline om talenten vanuit Suriname tussen 4 en 18 jaar af te vaardigen naar Frans-Guyana. Maar u weet het, vanwege de corona dan is alles even aan hoed gezet. En we wachten nu op een gunstig moment om dit project door te laten gaan. Oké, en wat ik ook wilde vragen, de nationalspelers, de voetballers, die hebben laatst een sportpaspoort, een Surinaam sportpaspoort gehad. Zal dit ook het geval zijn bij andere takken van sport, of tenminste bij andere sporters die graag willen uitkomen voor Suriname? Nou, tot zover ik weet is dat er voorlopig ik heb geen zicht over andere sporten, maar ik wil de lijn natuurlijk doortrekken naar damesvoetbal, omdat we ook heel wat dames hebben die in het buitenland voetballen. En Suriprof dan, die in het buitenland, die in Nederland voetballen. Dus het zou heel prima zijn voor Suriname dat andere takken van sport ook kunnen deelnemen aan dit of ook kunnen participeren voor Suriname. Ik denk bijvoorbeeld, hij speelt nu al in de Nederlandse basketbalselectie, maar ik denk dat er nog meer zijn. En ik geloof, als ik het goed heb, speelt hij in de Nederlandse voetbalselectie die hier heeft gespeeld voor, ik denk, Yellowbirds. Maar de lijn moet doorgetrokken worden en ik ben blij dat het begin is gemaakt. Het heeft jaren geduurd en jammer dat onze, laten we zeggen, spelers die in deze competitie, in Surinaamse competitie uitkomen, voor hun gaat het ietsje lastiger zijn om de nationale selectie te bereiken. En meneer Aluma, wat ik ook graag wil weten, dit jaar hebben we de Olympische Spelen, ik denk juli, augustus. Maar hoe staat het met het sportbeleid, hoe staat het met de voorbereidingen van Suriname? Is daar al enig zicht op? Om eerlijk te zijn, de jongens trainen, ik neem aan dat ze trainen, toch? En vooral degenen die in het buitenland zijn. En, het is een hele opgave voor de sporters om op dit moment echt op niveau te trainen. Want ik ben ook sporter en ik weet hoe lastiger het is als de middelen niet toereikend zijn. En daarbovenop kan je niet op tijd trainen. En je bent niet zeker van wedstrijden. Dus het is moeilijk te focussen. Maar ik ga het benadrukken dat de sporters het zo ver kan brengen dat ze in staat zullen zijn om media van Suriname te halen. En om dit verder te ontwikkelen, er zijn getalenteerde sporters in Suriname, maar niet altijd zijn die faciliteiten er om hier te trainen of om ze verder te ontwikkelen. Zal er verder gewerkt worden om sporters in Suriname verder te ontwikkelen? Nou, dat is op lange termijn, maar ik denk dat we moeten samenwerken met de omliggende landen. Ik denk bijvoorbeeld aan Frans-Guyana. Die hebben alle faciliteiten, die hebben de kunstbanen, die hebben de zwembaden. En we moeten gewoon samenwerken met omliggende landen. Op dit moment in Suriname is faciliteit op hoog niveau gering. Is faciliteit op Suriname? Hallo? Gering. Ja? En daarvoor moeten we als het ware investeren. Maar je weet het, dus, ons land zit in een financiële crisis die opgelost zal worden.
Maar in de toekomst, in de nabije toekomst, moeten we zwaar gaan investeren in onze accommodatie. Om ze op echt niveau te krijgen. Bijvoorbeeld de nationale, de Surinaamse voetbalbond gaat een nieuw stadion krijgen. Dat zeggen we toe. Toch mede dankzij een lening van India. Of China, ja, India. Dus andere sportbonden moeten harder timmeren aan de, en natuurlijk de hulp van de regering inroepen. Hoe zij hun accommodatie kunnen opkrikken.